belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Access Journaal, vers van de pers. Nog steeds hebben mensen gevolgen van een besmetting met chikungunya die ze meer dan 8 jaar geleden hebben gehad. Dat blijkt uit een onderzoek van journalista Doran van het departement Medische Microbiologie aan de Universiteit van Groningen. Zij gaf dit weekend een presentatie samen met professor Gerstenbloed. En daaruit kwam naar voren dat meer dan 30% van de mensen die 7 jaar geleden besmet zijn geraakt met chikungunya daar nog steeds gevolgen van hebben. Er is een akkoord gesloten over een CAO voor de werknemers van Swissport Ground Handling. Dat zegt de voorzitter van vakbond UGTK Cadmu, Wendy Meulen, vandaag in de Extra. Wendel Meulen legt uit dat daarmee de stakingsdreiging die eerder heerste van de baan is. Er is een akkoord bereikt voor een nieuwe CAO wat onder meer inhoudt dat de werknemers 5% loonsverhoging krijgen. De vakbond had eerder om 7% gevraagd, maar is uiteindelijk akkoord gegaan met de verhoging van 5%. Na Colectra, nós toma tempo para servir ora com mais de comunibo. Llama no centro de cliente na telefone 0800-035 de Jaluna para Jabierne voor die setor de mente te com setor de noite para turno serviço nan of patrão cita. Se você traz cita para Jasabra, também por hora. Por escolher para trabalhar, riba aqualectra.com e aproveitar a mesura, põe o documento na cerca para visita cerca nós vai mais fácil. Sim, a Colectra su centro de cliente wordt klaar para servir na momento que você comini abo. Leden van het multidisciplinaire team hebben samen met agenten en medewerkers van het ministerie van Economische Ontwikkeling afgelopen zaterdag verschillende zaken gecontroleerd op Curaçao. Daar bleek nogal wat mis. Onder meer bij snacks werden werknemers aangetroffen die minderjarig zijn. Dat betekent dat minderjarigen tot vaak laat in de nacht alcoholische dranken schenken en dat is verboden. Ook waren er andere zaken die nog steeds niet goed zijn geregeld, onder meer illegale geldmachines. De controles zullen daarom door blijven gaan. De Extra schrijft vandaag over een zaak waarbij de rechter vorige week een bedrijf op de vingers heeft getikt. Volgens de rechtbank waren ze niet goed omgegaan met een ontslag van een werknemer na 38 jaar dienstverband. De man was aangetroffen op de werkvloer met 2 alcoholische versnaperingen en werd toen gedwongen zijn ontslag in te dienen. Dat had niet zo gemogen, zegt de rechter. Daarom is het bedrijf nu veroordeeld tot het betalen van extra pensioendagen, vakantiedagen en andere kosten. De politie heeft dit weekend een man van 32 aangehouden in verband met een overval op de Krakasbaaiweg. Kort na het plegen van de overval werd de man opgepakt. Hij wordt verdacht van het plegen van een gewapende overval, bedreiging en illegaal wapenbezit. De man zit voorlopig vast en het onderzoek duurt nog voort. Het gaat om een 32-jarige man die geboren is in Haiti. De maansverduistering die afgelopen nacht plaatsvond staat op de voorpagina van de Extra. Het leverde mooie plaatjes op en veel mensen hebben ernaar gekeken gisteravond. De totale maansverduistering duurde meer dan 5 uur. Iets voor middernacht was de maansverduistering op zijn hevigst en was een duidelijke bruine ronde bal te zien aan de hemel. De volgende maansverduistering is op 8 november, maar die zal niet vanuit de Cariben te zien zijn. De Extra maakt melding van het feit dat de verschillende Curaçao betrokken zullen zijn bij de wedstrijd tussen de San Diego Padres tegen de Atlanta Braves. Op het veld staan Ozzy Albies, Jurickson Profar en Kenley Jansen. Commentaar wordt verricht door Andrew Jones, een van de legendes van de Atlanta Braves. En dat betekent dat er in ieder geval 4 Curaçao betrokken zullen zijn bij deze wedstrijd. Het belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Access Journaal, vers van de pers.